Nederland gaat deze wedstrijd winnen. Wie moet er zien aan? Ze moeten winnen. De bal is rond en je wil al die graag winnen. Winnen ze net de vlakte bloeien. Westerings. Witte het wel. Hup Holland! Hey! Wat is er zin? Dit is geweldig. Zit er door? Die hebben er met zin om niet, want we verwachten dat Nederland jong een grote overwinning maakt. Of is ja, een grote overwinning, maar we hopen in ieder geval dat te winnen. En 2 is weer mooi werden, maar 1-0 is echt goed gedaan. Ik hoop op 2-0 en kan ik al je net op 2-1 op hetzelfde net. Maar Nee, dat ik mag hoop, ik niet. nee, Oké. ik doe het gewoon op 2-0 en dat is jouw wel. Ja, we winnen. 2-1. Ja. Juist nog 2-0, maar het werd 2-1. En Jo maakt zich net zorgen door Mbappé, die misschien toch wel speelt? Hij doet wel mee en ja, hij is wel bewaakt worden maar dat is een heel gevaarlijke speler. Ja, zo, Simon de 2 beste met z'n 3 zetten. Simon en Veerman. En dan hebben we nog wel een hele grote kans. Maar het wordt nog kiele, ja. Toen Joris goed ben, toen had ik voor zei ik ben hier uitstemming. En toen zei Jo van naar bijom, nou is Nederland geen jonge boord in, maar komen had een verkeerde opstelling maken. Hij is best wel een hele goede speler. En Simon ook een hele snelle speler. En zat manche jet erin. Wat is dit? En Nederland speelt Joen voor het eerst in het oranje, dus eindelijk in de vertrouwde kleur. Gaat dat wat geluk brengen? Nou, dat hoop ik al. Dat jij erbij, hè? Ja, dat zeg ik. We moeten wel een beetje naar Siena staan. Nou, dat is hun klein. En wie binnen van Nederland en wie binnen voor Oranje. Dat vestje, dat is er ook, hè? Dus ik ken het net, maar ik weet wel dat het vestje er is. Maar in elk geval, nee, ze moeten wel gewoon in het kostuum wat zoals ik ga. En dat vind ik mooi. En hoe ziet de Joen van Jim Joen uit? Nou, gezellig, hè? Ik ga naast hem zitten en mijn hier had er blauwe voeten. Zo, ik skop alles bij me. Ja.